I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya, but every touch is ooh la la la. It's true la la la. Ooh, I should be running. Ooh, you know I love it when you call me señorita. I wish it wasn't so damn hard to leave ya, but every touch is ooh la la la. It's true la la la. Sick with it, group drop. We could do this all night. We could do this all night. Like I should. When in dark, I walk around the neighborhood, feeling blessed. Pónteme de espalda. Ahí. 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 Seguidores di 24ora.com, buon tardi. Nós está vivo, no momento aqui fora no estúdio, passando aqui nós vai trazer update de lo que se trata eleição na Suriname. Mas nós quizás por atender que ayer estava a fecha de eleição na Suriname. Nós saco na Aruba, nós temos hope gente de Suriname também aqui ou nós temos família e não conheci. E por motivo aqui nós queremos trazer update também da eleição, mirando que tem bastante reação, bastante wow arriba a eleição aqui. E por motivo aqui nós vamos trazer update de lo que se trata e resultado de eleição. E por motivo aí nós tomamos contato live no momento aqui com Suriname. Com o senhor Navin, que ainda vive na Aruba, pero devido na COVID-19, ele queda pegar na Suriname e tem rol tão interessante de como observador de eleição para este tem que estar observação para mirar que turcos cana maneira como está em eleição e por motivo aqui nós vamos conversar com ele e depois também nós vamos conversar com o voorzitter die fundação aqui que é Stichting Nationaal Waarnemers Instituut. Nós vamos conversar primeiro com Navin. Navin, boa tarde, bom-vindo, danke pela oportunidade. Conta-nos um pouquinho com a Baia Aiera, que é a eleição. Boa tarde, Marco.
elecciones ayer abay relativamente rustig, pero door que mesmo COVID, horário reinan na polling stations, vooral na Paramaribo, estava da tiki mais dura tiki mais largo. Anto PC o governo a decidir, althans, onafhankelijk kiesbureau, is instituição onafhankelijk, independente, a decidir para extender o horário de stembureaus de 7 horas para 9 horas à noite, para 2 horas extra, door die COVID, meestal dat ding reinan tiki mais largo. Dus esse aí também challenge, então esse aí também a causa naturalmente que a noite lá tour stembureaus a que será Mr. entregador papeleria, então esse aí traz tiki vertraging de inteiro processo. Stembureau e ainda não queda claro de conta. Stembureau não será hier a noite, não é bom, ainda não queda claro. Essa aqui é normal que dura dia ou mais que dia, ou de binatura situação que passa e contamento está durando mais largo que o normal? Normalmente, Stembureau será 7 horas à noite, isso sempre é caso. Então, ayer queda 2 horas extra abrir door die motivo ng die COVID. Mita switch over even naar Hollandes, die benota maar me verificar para koos ng voorzitter, senhor Smit. Een van de eerste vragen was van, is het normaal dat het tot 9 uur open is? Dus wat ik gezegd heb is voornamelijk vanwege de vertragingen door COVID, als ik het goed heb begrepen, is in Paramaribo de polling stations langer open gebleven. Kun je het even verifiëren? Nee, dat is niet het geval. De verlenging van de openingstijd heeft te maken met het feit dat op sommige stembureaus de verkeerde biljetten waren voor de verkiezing van de resortraadsleden. Dus de mensen die vroeg hebben gestemd, die hebben een verkeerd stembiljet gehad en hebben dus verkeerd hun stem uitgebracht. En toen men daarachter kwam, heeft men het stembureau even gesloten. En men heeft de juiste stembiljetten laten halen en geprobeerd de mensen die al gestemd hadden voor de resortraadsleden te bereiken. En zodat zij opnieuw hun stem konden uitbrengen. En vanwege het sluiten en die vertraging heeft men besloten dat de stembureaus 2 uur langer open zouden blijven. Dus het heeft eigenlijk niet met COVID te maken. De telling, is dat ook normaal dat het zo lang duurt, zoals het nu zo lang duurt, of is dat normaal? Nee, dat is niet normaal. Dus dat bevreemdt velen en dat heeft ook gezorgd voor bezorgdheid. Omdat, laten we zeggen, de telling van de diverse stembureaus, die moet middels een procesverbaal worden. De resultaten daarvan worden opgehangen bij het stembureau. En die processen verbaal worden dan doorgestuurd naar het hoofdstembureau en zo wordt het doorverzameld. Het heeft bij sommige stembureaus duurt het te lang en dat zorgt voor bezorgdheid. Waarom het zo lang bederen? Omdat in het verleden die stembureaus veel sneller werden geteld. Dus dat heeft de bezorgdheid de aanleiding toe. Van ongeveer hoe laat de eindresultaten bekend zijn? Nou, op dit moment, omdat het zo lang duurt en de mensen die werkzaam zijn op het hoofdstembureau oververmoeid zijn, heeft de voorzitter van het hoofdstembureau net besloten om het proces te stoppen voor vandaag. De mensen kunnen wat rusten en morgen zal verder gegaan worden met het verwerken van de telling. En dat leidt ook tot bezorgdheid, omdat volgens de wet moet je gewoon doortellen totdat de resultaten bekend zijn. Maar vanwege de vele vertragingen gooit men dus op vermoeidheid, waardoor men genoodzaakt is te stoppen. Voorlopig.
Ja, ik weet niet of u dit wilt beantwoorden of Naveen, gewoon in papiamento. Hoeveel politieke partijen hebben meegedaan en wat betreft de resultaten die tot nu toe bekend zijn, wie zit bovenaan? Er hebben 17 politieke partijen meegedaan. Niet alle politieke partijen waren in alle districten vertegenwoordigd. In Suriname zijn er 10 districten en er zijn 17 politieke partijen. Over de uitslag is het heel moeilijk om nu een uitspraak te doen, zou ik zeggen. Ja, laten we zeggen, de voorlopige resultaten van de politieke partijen, die hebben op basis van de tellingen die openbaar waren, hebben ze geturfd hoeveel stemmen op een partij is uitgebracht. Dat hebben ze verwerkt. En de voorlopige de resultaten van gisteravond waren dat de regerende NDP-partij een fors verlies zou gaan leiden en de belangrijkste oppositiepartij een behoorlijke winst. Maar dat was op basis van voorlopige tellingen en laten we zeggen turven van de politieke partijen zelf. Dus dit zijn geen uitkomsten van het officiële stembureau. Oké. De NDP die is dus vertegenwoordigd door de bekende meneer Bouterse, die dus al heel veel jaren president is van Suriname. Zijn er enige berichten al over hun reactie over deze onofficiële resultaten, dat zij dus flink achteruit zijn gegaan? Sorry, Mark, zou je die vraag kunnen herhalen? Ze ziet wel duidelijk dat de partij van Bouterse dus veel minder stemmen heeft gekregen. Is er enige reactie van hun kant? Nou, ja, gisteravond heeft de pers geprobeerd de leiders te interviewen, maar die hebben geen interview toegestaan en die wouden dat pas gaan doen wanneer de resultaten officieel waren. Smit, u bent dus voorzitter van de Stichting Nationaal Waarnemersinstituut. Vertel ons een beetje wat jullie rol is in deze verkiezing. Nou, onze rol was, laten we beginnen bij het begin. Het is een initiatief van het bedrijfsleven Suriname. Vanwege de COVID-situatie was het lange tijd onduidelijk of er internationale waarnemers zouden zijn. Dus het bedrijfsleven heeft gemeten een stichting op te richten die het verkiezingsproces zou waarnemen om zodoende meer waarnemers toe te voegen aan dit proces. Op de dag van de verkiezingen zijn er ongeveer 80 waarnemers het veld ingestuurd, die het grootste deel van de stembureaus in Suriname hebben gecoverd. Hoe het is toegegaan bij de opening en bij de sluiting, en tussendoor heeft men ook stembureaus bezocht om te kijken hoe dat toeging. Aan het begin van de dag ontstonden er lange rijen. Vanwege COVID moesten de mensen een bepaalde afstand houden van elkaar natuurlijk en er moest ontsmet worden, handen wassen. Dat heeft gezorgd dat het wat langzamer ging dan gewoonlijk. Maar er was een redelijke belangstelling om de stem uit te brengen. Dus we hebben lange rijen gezien. We hebben ook wat onregelmatigheden zijn ons gerapporteerd. En die hebben we verwerkt in een aantal persberichten. En nu is onze focus een beetje op hoe de uitslag, of hoe de telling zal geschieden. En of dat allemaal goed zal gaan. Oké. Naveen, abomês, maneira que nós vimos de introdução, eigenlijk dat PEGA naar Suriname, abomês dat partner die accountants bureau RCFA, tanto com oficina na Aruba e na Suriname, e bohanyapo denga situação aqui com boa experiência essa aqui do de observador durante die eleição aí na Suriname. Nou, met de keren dat we het een honor worden acercado door die Stichting Nationale Waarnemersinstituut para contribuir na causa aqui. Para mim personalmente nog maar reparar que a passa na país pande Suriname puta Guyana. Anto ainda não tá conta of não começar um recount de inteira eleição. Anto assim não me pode contribuir para um observer e ajuda para qualquer coisa para nós
para não haver a mesma situação na Guiana. Então, para mim, é um honor para formar parte desse processo aqui. Comparar com Aruba, como você explica o ambiente de eleição, tá? Também é um ambiente buia, unido, bochincha, a feita mais tranquilo, manejulano, como você explica-nos com o dia de eleição da mostra na Suriname? Então, quando você está na holandês, para senhor Smit também para compreender, normaal bij de verkiezingen in Suriname is het vergelijkbaar met Aruba, in de zin van dat er heel veel muziek, heel veel bijeenkomsten zijn, zoals je zegt, met veel boeia. Maar vanwege COVID was er heel veel beperkingen natuurlijk op samenkomst van mensen, waardoor dat gedeelte een beetje is uitgevallen bij de verkiezingen van Suriname vanaf 13 maart. Dus dan was het een andere verkiezing in Suriname, zoals het hier bekend is. Maar onder normale omstandigheden zijn de verkiezingen in Suriname wat meer vergelijkbaar met Aruba dan Nederland. In de zin van dat het behoorlijk uitbundig is, veel vlaggen, met veel bijeenkomsten, met muziek en dat soort zaken. Het zou zijn dat aan het einde van de tellingen inderdaad de partij VHP de grote winnaar is. Denkt u dat de transitie van, als we het zo noemen, de macht makkelijk zal gaan? Nou, de belangrijkste stap is dat de NDP moet erkennen dat ze de zetels hebben verloren. En er moet geen sprake zijn van het contesten van de uitslag. Als dat geschied is, dan zal men wel meewerken aan het proces, omdat de grondwet en de kiesregeling bepaalde stappen voorschrijven die genomen moeten worden wanneer de uitslag is bekendgemaakt. En dat moet binnen een maand, binnen 30 dagen, moeten de nieuw gekozen assembleeleden worden geïnstalleerd. En daarna heb je ook nog een periode waarbinnen de verkiezing van de president en de vicepresident moet geschieden. Maar er is een belangrijke eerste stap, dat iedereen de uitslag erkent. Dank u voor jullie tijd daar in Suriname. Ik weet dat het werk nog niet helemaal af is. Mochten jullie nog iets hebben dat jullie graag nog zouden willen delen met de mensen op Aruba, dan kunnen jullie dat doen op dit moment. Voorzitter. Nou, we zijn blij dat er ook in Aruba belangstelling is voor het verkiezingsproces in Suriname en dat men meeleeft met ons hier. We hopen dat het allemaal goed en vredig afloopt verder en dat we verder kunnen bouwen aan een goede toekomst voor ons land. Werkzaamheden. Dank u wel. Esa está naturalmente comunicación con nosotros así vivo y directo ahí en Surinam, la onda que ayer tuvo lugar elecciones y tiene bastante problema, diferentes problemas que pasa que maniera que nós estamos na mistura será 7 da noite, pero será até 9 da noite e assim que havia delay mais grande, mas em lo que se trata é contamento. Tem ainda, que já está quase vai virar 24 horas, e conteio nota final, pessoas não estão a seguir durante a hora de madrugada e não estão aqui, não decidir que tem que parar sobre o nota humano para por seguir tanto hora e seguir conta, ou agora vai cansar, botar se falta também, então nesse caso aqui a brecurato, o que se trata é contamento e lo vai seguir aqui alguma hora, pois nós não podemos notícia de lo que se trata de resultado no final, pero sim, lo que projecionam mostra que o partido de senhor Daisy Boutersen que está chamando para Hopianha, vai Hopi atrás e na onde que grande maioria de pessoas, segundo o resultado anterior que inoficial, mostra que o partido VHP de Chan Santoki está arriba de lo que trata de resultado. Assim, nós lo que da monitor a situação no Suriname, para o que trata de eleição,
quien de haya aquí seguro a conocer bastante controversia na uno que de primeiro instante pensa que não lo vai dar, pero toch o presidente ha decidido que a eleição está seguir. Misterá adaptar várias coisas, entre outros, havia stand bureau adicional, normalmente tem 649 stand bureau, pero havia stand bureau 650, que não usa especialmente para toda gente que está em quarentena. Que bem, essa aqui estava stand bureau, uma novidade, não que stand bureau aqui estava especificamente para pessoas que estão em quarentena, então o departamento de governo a regra para assim que via um schedule busca e pessoas não começar a votar na stand bureau aqui de gente que está em quarentena, riba para não votar e assim nem riba não back na casa para assim não bem em contato com outra pessoa que também tem que lo mestre a votar num stand bureau normal. Assim tá. Não se quede pendiente para mais informação 24horas.com. Naturalmente não somente prometem notícias na Aruba, mas também notícias rond mundo que seguro tem link que nós aqui na Aruba. Passa bom tarde.